Els, wat hebben we op het mooiste te wachten van jou? De nieuwe single is net uit en ik ben een kerstsingeltje aan het maken. En natuurlijk het album, daar ben ik mee bezig. Dus er gaat nog heel veel komen. Nou, het is eigenlijk een cover. Het is een Engelstalig liedje. Het is ook een duet. Een duet met Joop Evers. En het liedje gaat heten Als je gaat. Er komt ook een clip bij. We moeten nog even bedenken wat precies. Maar ik denk niet dat we naar Oostenrijk al vliegen. Want er ligt nog geen sneeuw, heb ik me laten vertellen. Maar ik denk wel dat het wordt wel een leuk clipje. Komt helemaal goed. Het album ben ik mee bezig. Er is nu net een nieuwe single uit. En ik verwacht dat in maart ongeveer weer een nieuwe single komt. En dan we zijn stukken aan het verzamelen om het album af te maken. En dan hoop ik dat eind volgend jaar het album uitkomt. Natuurlijk het winterseizoen begint. Dus dan gaan we weer met de hele bubs naar Oostenrijk. En dan zijn we weer in Westendorf te vinden. 9 december is ook wel leuk te vertellen. Is de cd-presentatie van Stefan Storm. En dat is bij Café Peter Beense. Dus dat is ook voor iedereen. Iedereen mag daar naar binnen en het is hartstikke leuk. En zo zijn er nog een aantal dingen. Maar mijn agenda staat altijd op mijn website. www.els-bakker.com. En daar kunnen ze alles op zien.